Op 10 maart staat de 21ste editie van de Survival Run Coastertille op de planning. Een run die op verschillende niveaus en afstand te dwan is. 4 toertjes lang kunnen professionals, maar ook beginners haar tarrieden op de run. En dat is best belangrijk. Je maakt het jezelf wel maken. Je pakt de technieken en dat scheelt jezelf wel in de zee. Je kunt wel heel goed hutrennen kennen, maar survival is toch wat anders dan hutrennen. Zeker wel even belangrijk, omdat dan toch even het gevoel hast van oké, op deze manier mag het. En dat is net dat de eerste bij die run bent, denk wat komt me nou? We beginnen met de apenhang en met de swingovers. Dat is het belangrijkste. Een swingover is met een goede beenklem omhoog klimmen. Ze vol kracht uit de voeten halen. En de apenhang, ja, dat is ook een techniek op zich. Maar dat zijn wel de basisingrediënten van de survival. Daar begint het mee. Harry traint tussenjong te beginnelingen. Het is dus extra wichtig om alle survival tips goed terug te nemen. De tips die ik van mij aan ken is feitelijk zwaar dat je misschien tussen nog een beetje oplopen gaat. Dat je nog wat krachtoefeningjes doet. Dat het lekker strak in je vel zit. Dat je goed voelt. En even goed eten van tevoren, een banaantje erin en gaan we die banaan. En een aantal tips neemt Anton Spinder zeker mee naar de echte run. Sowieso de hand goed om de balk, zodat hij zelf goed in evenwicht hoort. En dat is eigenlijk mooi, zo die hindernissen veilig oerkomst.